Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Gisteren is de 32-jarige Curaçaonaar Curtly Basilia overgebracht van Nederland naar Curaçao. Basilia wordt verdacht van betrokkenheid bij de zogenaamde Hato-shooting die plaatsvond op 16 juli 2014. Daarbij werden 2 mensen gedood en raakten 7 gewond. Basilia werd vorig jaar op 28 december aangehouden in Zoeterwoude-Rijndijk. Er was een internationaal opsporingsbevel tegen hem uitgevaardigd. Hij wordt beschuldigd van betrokkenheid bij de moord, maar ook van omkoping van een politieagent. Hij zou een agent 30.000 gulden hebben betaald in ruil voor informatie over de aanvangstijden van de mannen die bij de aanslag werden doodgeschoten. Officier van Justitie Oud heeft gisteren tijdens de behandeling van verschillende verkeerszaken in de rechtbank aangegeven dat er nog dit jaar meer controle zal gaan plaatsvinden voor het dragen van de veiligheidsgordel in de auto. Vooral voor kinderen die voortaan ook achter in de auto hun gordel aan moeten doen. Chaotische taferelen gisteren op de luchthaven van Curaçao. Het was een gevolg van een gebrek aan personeel van de immigratiedienst. Tegelijkertijd kwamen er verschillende vluchten aan. TUI, Air Canada, American Airlines, KLM kwam en ging. En dat zorgde ervoor dat er wel 700 tot 800 passagiers op de luchthaven waren. Met het gebrek aan de immigratiepersoneel zorgde dat ervoor dat er te lang gewacht moest worden op de luchthaven. Er wordt gekeken om dit in de toekomst te voorkomen. De voormalig president van El Salvador, Mauricio Funes, wordt ervan beschuldigd op grote schaal geld te hebben witgewassen. Hij had hiervoor een constructie via Panama, Zwitserland, de Marshall Islands en Curaçao. Curaçao wordt nu genoemd in het onderzoek naar het witwassen van deze president. Het opvallende is dat Funes aan de macht kwam in El Salvador als partij die als belangrijkste punt had de bestrijding van corruptie. Op sociale media is er flink gereageerd op een portret van een man die in de buurt van Muizenberg vanuit zijn auto grof vuil in de Mondi aan het gooien was. De man leek zich daarbij niet te storen dat hij gefotografeerd werd. Het dumpen van vuil in de Mondi is op Curaçao een steeds groter probleem. Zoals de Extra onlangs meldde zijn er wel 200 gebieden op Curaçao waar mensen clandestien hun vuil dumpen. Er is een speciaal X-team die dit tegen moet gaan en zij zijn er nu op gezet om deze man op de foto te achterhalen. De Raad van Ministers van Sint Maarten is akkoord gegaan met het financieringsvoorstel van de Nederlandse regering om een bedrag van $100 miljoen te besteden aan de wederopbouw van de Prinses Juliana International Airport. Deze beslissing is deze week genomen tijdens de wekelijkse vergadering van de ministers. Onlangs had de Nederlandse staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Raymond Knoops nog zijn zorgen geuit over het ontbreken van een beslissing. Volgens hem was het een makkelijke beslissing en zou het niet zo lang moeten duren voordat Sint Maarten hiermee akkoord ging. De liefde die we hebben gekregen is ongekend. De film in Nederland is een waanzinnige succes geworden, ook in België. Maar het is toch en blijft spannend om het hier voor je eigen mensen te doen. Dus ik ben enorm trots. Blij dat jullie allemaal er zijn. Mooie kleding aangetrokken. Niet iedereen, maar fuck it. Aldus Jandino Asporaat gisteren bij de première van de film Bombini Holland 2. Het gebeurde hier op Curaçao. In de film speelt Asporaat maar liefst 6 rollen. Hij was zelf aanwezig bij de première en hij was ook nog eens jarig. Het publiek dat aanwezig was op de première werd getrakteerd op Amstel Bright en Chicken Wings. Bombini Holland 2 ging afgelopen december in première in Nederland en België en werd binnen 2 weken de best bezochte Nederlandse film van 2018. Hiervoor kreeg de film zowel een gouden als een Platina Film Award. In Jemen hebben Houthi-strijders een militaire parade aangevallen met een drone vol explosieven. Daarbij zouden zeker 6 doden zijn gevallen. Op een video van de aanval is te zien hoe de drone in de lucht ontploft vlak voor een tribune met hoge militairen. Een lokale journalist zag de drone op ongeveer 25 meter hoogte hangen. Er was net een toespraak begonnen toen het toestel in de lucht ontplofte. De journalist vertelt, het was een zeer krachtige explosie en we voelden de drukgolf. De drone zat vol met explosieven. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta, iyeng di reto. Nos turque crece. Nos turque un millón mañana.
vida también de oportunidad. Nuestra actitud y nuestra acción de hoy determinamos vida de mañana. Bang duna, turdia e mío con cada uno de nos, ting de nos mes. Bang optimista, bang comprometer, bang determinar. Pasó, dedicación, coraje y perseverancia te da una esperanza y te traja camino para éxito. 1 milhão mañana te comisa awe. 1 milhão mañana te comisa ku abo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Corzao y Tour Trabajador de Refinería Isla en particular, feliz día Nandi Fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón pa comunidad.